Ik ben Jitske van Almers-Brouwer. En ik ben de organisator van het Love Light Festival. En het Love Light Festival wordt in Oldenholt-Woldejong op 20, 21 en 22 juni. Wat is het voor festival? Kun je daar eens wat over vertellen? Nou, het is eigenlijk een festival van alles bij elkaar. Het is een combinatie van het Tibetaanse boeddhisme, het shamanisme. We hebben een healingsfield waar verschillende healings komen. We hebben een speciaal kinderprogramma. We hebben een merken erbij. En een aantal tinten. We hebben de Love Light tint, we hebben de Art of Word tint. En de Sound of Tibet tint, de Tibetaanse healing tint. En een prachtig muziekprogramma hebben we er. Van Jaans voor jou zien tot Jong zelf zien. En er treden op Rayana, Colin Orico en de Healers, Sjoerd Ensa, Unicorn, De Wanderer, Iels Overzier. Ja, dus dat is een aardig wat. In elke tint ben je verschillende programma's. Dat kun je dus op de website zien. De website is www.lovelightfestival.nl. En wat kan ik er eigenlijk nog meer over vertellen? Maar welke insteek organiseer je hem dit? Dit is even wat meer dan een beentje, een podium ja, en klopt. een hamburger. Nou, ik ben vregen terug Lamatas Norbu om een Tibetaans festival te organiseren. En de vraag wie vorig jaar eigenlijk al van hem. Toen heb ik een hele goede vriend van mij benaderd, Anton Glas. En toen hebben we eigenlijk aan het brainstormen geweest van hoe kunnen wij een mooi festival zetten. En hij heeft zien hier waarom heet hij het Love Light Festival in het zuiden van het land organiseert. En dus nu organiseren we het in Friesland. Wat typeert een Tibetaans festival? Wat maakt het zo Tibetaans? Nou ja, dat is eigenlijk het Tibetaanse Healing Festival, maar optreden van een lama en monniken met al hun ceremonies. Dan maakt het Tibetaans. Tibet Support Group komt er ik. Het wordt gewoon heel erg droegen, ja. Wat is je link daarmee? Je persoonlijke Dat is mijn persoonlijke link eigenlijk, ja. Hoe zal ik het vertellen? Lamatassi Norbu keer wij gewoon persoonlijk, ja. Maar had dat met die uitzending te maken, met die levensstijl, met hoe je in het leven stiert bijvoorbeeld? Ja, zo stier ik wel in het leven. Sommige mensen zeggen voor mij van, bist du boeddhist? Ja, ja, wat is boeddhist? Ik leef hier gewoon vanuit mijn hart en dat is eigenlijk mijn levenswijze, ja. En dat past het beste bij? En dat past het beste bij mij. Dat is eigenlijk wie ik ben. Ja, ik probeer het goede te doen voor de meesten. Ja, en dit festival is eigenlijk een combinatie van de verbinding met elkaar. Dat vind ik zo mooi. Het stiert net al op zichzelf. Het Tibetaanse boeddhisme, het shamanisme. Bijvoorbeeld Anton Teube, die komt er ik mee. Schumann-resonantie, intergalactisch contact. Dus het is eigenlijk van alles bij elkaar. En ja, daar hoor ik wel van. Het meeste bij elkaar iets moois zetten. In het kader van wereldvrede. Want we gaan vrede gaan we dan een openingsceremonie doen. En dan gaan we de Love is Peace Possible vlag gaan we ophijsen. En ja, dat is wel een item dat nog heel erg ik wil spelen natuurlijk bij iedereen. En dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Wereldvrede. De verbinding met elkaar. De gathering. Een mooie krachtveld te zetten met z'n allen. Dat is eigenlijk de insteek. Ja. Even heel praktisch. Waar is het? Hoe laat begint het? Hoe zorgen de dagen er een beetje uit? Het begint te jongen begint het programma bij een openingsceremonie. En dat is eigenlijk voor de standhouders, vrijwilligers en voor de mensen die een campingticket hebben. En voor de mensen die gewoon een dag komen, dan is het zaterdag begint het om $11 tot jongens $11 is het programma. En het is een uiteenlopend programma. Er is van alles wat te doen. Dus meestal moeten echt op de website zien van waar wil ik aan mij doen. Met zoveel workshops wat te dienen wordt. Hè. Mensen kunnen workshops drumbouwen doen, stembevrijding doen. Eigenlijk van alles en nog wat. Ja. Waar is het precies? Wat is het adres? Het is Otters Waaitretjen in Oldenholt-Wolde. Camping de Gele Bos. Net stenen maar erheen. Ja, precies. Ja. Dankjewel. Ja. Top. Nou,
Doe even.